Jazeker, ik ben Bas Vroland. Ik ben districtscontactpersoon bij Veilig Verkeer Nederland in Zeeland. En ik geef ondersteuning aan de vele vrijwilligers die in Zeeland actief zijn. Kunt u vertellen wat er hiernaast gaande is? Jazeker, hier is een inzet van Veilig op Weg. Dat is een dode hoek programma wat aangeboden wordt aan de senioren in IJsendijken. Om ze een beeld te geven van het programma wat plaatsvindt op de basisscholen. Daar waar het gaat om de dode hoek. En ze kunnen ook zelf ervaren in de vrachtwagen wat de chauffeur wel en niet ziet. Kunt u vertellen wat er nog verder te doen is hier? Jazeker, binnen is er een groep en die krijgen op dit moment een quiz om te kijken van op welke wijze de DVD met een aantal tips voor senioren of op welke wijze die DVD, de inhoud daarvan goed is terechtgekomen. En 10 vragen kunnen zij beantwoorden en aan de hand van die antwoorden kan de voorlichter zien of datgene wat behandeld is goed ontvangen is. Need you like a heart needs a beat, it's nothing new. Yeah, I loved you with the fire red and now it's turning blue. Hoe vindt u het vandaag? Gezellig. Het is druk. Wat heeft u tot nu toe allemaal gedaan? Ik heb in de vrachtwagen gezeten en eromheen gelopen. En hoe vond u het om in de vrachtwagen te zitten? Nu zie ik je van de andere kant. Echt waar. Ja, dat is interessant. En wat is er zo interessant aan? Ja, maar meestal, wat erbij, ik ben geen vrachtwagenchauffeur, dus als je dan een keer in mag zitten, het is altijd een keer wat anders. Maar we zeggen altijd, een vrachtwagenchauffeur die moet alles zien, maar je ziet niet alles. En nu zie je het beter.